Hallo en welkom bij het Ledel Theater. Het is vandaag week 21 en we gaan eens kijken wat er de volgende periode allemaal gaat gebeuren. Het nieuwe programma zoals beloofd de vorige keer. Dit is hem dan, het programmaboekje. Dus als je me nog niet hebt, kijk je brievenbus goed na. Dan moet deze week binnenvallen, uiterlijk. Het kenmerk van dit seizoen eigenlijk is wel dat we veel toneel hebben. We hebben 7 toneelstukken, van kluchten tot drama's. Dat is heel leuk. Madame Bovary. Maar het is veel toneel. We gaan ook een beetje terug naar de tijd, nostalgie. Met de Blues Brothers, de Beatles, Cliff Richard met The Shadows. Vorig seizoen is gebleken met onder andere ABBA, dus dat veel mensen daar toch wel heel erg leuk vinden. En daarnaast dus kindervoorstellingen, iedere maand wel een kindervoorstelling, een lage prijs. En de meest favoriete zal Michael van Hoornen zijn, die komt in de kerstvakantie altijd in januari. Die is altijd uitverkocht, dus wel bestellen nu, wel reserveren. Want die is altijd uitverkocht, er zit altijd op de wachtlijst. Of we moeten een heleboel hebben, dan kunnen we 2 voorstellingen doen. Dus ja, dat zou leuk zijn. Dat was zo'n beetje voor dit seizoen. Oh ja, cabaret natuurlijk, cabaret. Ja. Nou, ik zou zeggen, kijk het boekje gewoon na en vergeet niet te reserveren. Dus Ledel Theater seizoen 2014-2015 is gekenmerkt door veel toneel, amateurtoneel en professioneel, drama, maar ook kluchten, hele leuke kluchten, in de Meet bijvoorbeeld. Cabaret, kindervoorstellingen met toegankelijke prijzen, terug naar toen met de Blues Brothers enzovoort. Dus heel leuk programma. Wat doe ik? Zo, nou, hartstikke leuk. Ik heb ook al een stukje van de verbouwing gezien, maar dat komt volgende week. Tot de volgende keer. Doei!